Welkom allemaal bij NL Magazine Going to the Movies. Mijn naam is Patrick van der Wijk en naast mij zit... Hoezo? En wij zijn geweest naar... Downsizing. En we hadden iets verwacht. We hadden een beetje Honey, I Shrunk the Kids verwacht. Ja. Toen we zaten te kijken, zei ik, hey, Truman Show. Dus ja. Dan zie je alweer hoe ver dat van elkaar af ligt, zou maar zeggen. Maar uiteindelijk kwamen we toch een beetje teleurgesteld uit de bioscoop. Het ging alle kanten op. Het verhaal ging alle kanten op. Ze wisten zelf echt niet wat ze wilden. Nee, het is een soort... Willen ze nou een comedy? Willen ze nou een serieus drama? Ja. Willen ze nou Truman Show? Willen ze nou Honey, I Shrunk the Kids? Wat wilden ze nou? Ja. Ik wist het niet meer. Toen ik uit de bioscoop kwam, ik wist niet meer wat ze wilden. Nee, ook een beetje onlogische dingen. Het was op een gegeven moment heel erg emotioneel. In het begin dacht ik leuk. Er kwamen echt wel leuke feestjes. Het was, ik dacht van nou, we gaan even lachen. Ik bedoel, het feit dat een van de leuke momenten was dat zijn vrouw... Het gaat dus om een koppel. En van de man op een gegeven moment gedownsized is. Een klein mannetje is geworden. Klopt. En daar zou zij... Maar zij doet het. Zij doet het. Ze krijgt koude voeten en zegt... Maar kan niet meer terug. Je kan niet meer groter worden. Nee. Dus dat was wel een leuk effect. Ja. En toen kreeg je ook dat soort leuke parties en dat soort dingen. Dat hij werd ecstasy. Dat was ook een leuk effect en zo. Dus er zaten wat grappige dingen in. Ja. En daarna ging hij opeens heel emotioneel worden met die Vietnamese... was het manke of zo? Wat had ze? Ja, dat was een dissident. En die werd verkleind illegally. Zo tegen haar wil in. En nou ja, goed. Miste een voetje en zo. Miste een voetje. Die ging mensen helpen. Ja. En hij werd verliefd natuurlijk. Uiteraard. Er moet iets gebeuren. En dat was toen werd het een beetje traag. Toen werd het tragisch, En dat traag en tragisch. Dus toen dacht ik van, nou, dat was de lol er vanaf. En er staat af en toe wel grappige dingetjes, maar... Nee, het is... ik had er meer van verwacht, laat ik zo zeggen. Ja, zeker weten. Ik denk dat het misschien... dat kan een pareltje worden, omdat het zag er wel bijzonder uit. Want het idee is leuk. Maar zouden we meer op andere dingen moeten voorbeduren? Kijk, de Truman Show was iets wat... was nog never done, weet je wel? Echt iets unieks. Ja. Hij was goed, Jim Carrey. Ja, goed film. Maar dit had de potentie ook om dat te kunnen worden. Ja, het is een heel nieuw idee, was het. Alleen, ze hadden zich meer moeten focussen op het hele leven als downsizing. Ja. De problemen die zich daarmee komen. Nee, dat soort zaken. Ja. Maar nee, wat doen ze? Ze gingen opeens een hele andere kant op. Ja, ze gingen opeens allemaal geëngageerd bezig. Ze gingen over de apocalypse, dat de aarde ten onder ging. Ja. En het ging veel te ver. Nee. Dat hoefde helemaal niet in het verhaal te zitten. Ja, precies, het ging over sociale armoede, het ging over milieu. En weet ik, allemaal statements werden opeens erin gegooid. Ja. En ik vind, fuck it man, dat wil niet zien. Ik van die kleine poppetjes hierin en zo. Dat klopt. En dan zie ik als een vogel achter mij. Dat vind ik lachen. Dat zag ik ook één keer zo net met een vogel erin. Dat, ja. Dacht, nou, er zitten leuke elementen in, maar... Nee, dit was... Hoe kleine mensen grotendaagse problemen... Ja, precies. Het begon heel goed. Of gaat die komische kant op wat hij in het begin van de film deed met die vent. Met stappen en alles, dat soort dingen. Dat was ook grappig, maar... Het werd heel snel te serieus. Ja. En dat was alleen in deze film. Over de hedendaagse problemen. Ja. En niet de problemen die je hebt als klein persoon. En dat was gewoon... Een beetje jammer. Dus... Ja. Nou, zullen we een cijfertje geven? Ik ga hem 5,5 geven. Zo. Ik heb 5,5. Dat is een stuk lager dan ik dat verwacht van... ik geef hem 6 min. Ja, nou, dit drijf ik een keertje op. Ja. Nee, dus... Nou ja, dit puntje is, meer... maar het is ook wel voor de visual effects. Terwijl aan het einde zag je de visual effects echt schrikbaar naar achter gaan. Ja. In het begin vond ik het echt mooi. Ja, maar daarna, toen ze kwam op een gegeven moment in Noorwegen aan. Het originele dorp van waar de downsizing begonnen is. Ja. En toen werd het wel nep, hoor. Ja. Toen zag je wel in de achtergronden dat het goed nep werd. Ja, dat vond ik zonde. Dat vond ik zonde. Nee, maar daarom zit het. Deze film... Dat geld een beetje opbrengen. Ja, het is in het begin ging alles goed. Ja. En opeens donderde in elkaar de film. Ja. En dat maakt het zo zonde. Dus. Nou ja. Oké. Okay. Wie weet volgende keer. Wie weet naar de volgende film. Wij gaan eerlaags naar, hoe heet het? 14 februari? 16 februari. 16 februari komt Black Panther uit. Ja, en binnenkort eerst gaan we een Nederlands product kijken. Patser. Ik moet zeggen, een Belgisch product. In ieder geval een Benelux product. Het is een Benelux product. Ja, laten we daarop halen. Ja, want we hebben onze eigen Alibaby's. Alibaby, dus, niet dat ik daarvoor ga, maar... Nee, maar... Gewoon, ik wil eens kijken, want... De voorstukjes waren... leuk. Waren en, waardig, ja. En ja. Het gaat erom, die twee regisseurs die deze film maken, die zijn heel erg populair in Hollywood. Dus kijken of ze kunnen waarmaken. Nou ja, ze zijn gelinkt met nieuwe Bad Boys. Dus wie weet. Maar dat is volgende keer. Voor de volgende keer. Oké, Nesse, bedankt weer. Bedankt, hè. Doeg.